Warrior Code is powered by XXL Nutrition. Go beyond your limits. Welcome to Warrior Code. Create an account now at warriorcode.com. Nee, serieus? Ja, ik had je gewacht. Je hebt nu zelf heel ver gegaan. Ja. Het is gewoon tijd. Nee. Hoe was je weekend? Wat heb je gedaan weekend? Weekend was rustig, maar ik heb niet veel gedaan. Veel met het huis schoonmaken en al dat soort dingen. Dus ik heb niet zo heel veel gedaan. Het was rustiger dan vorige weekend. Ja, ja, ja. Laatste weekend Kwaku, hè, nu. Laatste weekend alweer? Laatste weekend alweer. Is dit weekend? Ja, is dit weekend. Dat meen je niet. Ja, ik ben nog geen één keer gegaan. Ik ben één keer geweest. Ja. Ik zou je eerlijk zeggen, het is te snel gaan. Ja, ik wilde wel één keer eten halen. Ik ben één keer eten gaan halen. Nou, we hebben 2 uurtjes daar gebleven. Ja. Naar huis gaan, lekker gegeten wel. Maar, hé... Ja. Ja. Ik vind dat jammer. Ik had eigenlijk liever volgende week. Want nu ga ik een weekje weg. Ja. En dan had ik graag... Ja, maar het weer is ook slecht, toch? Het weer is slecht. Het weer is echt weer. Want hoeveel weken is het? 4 weken? Ja, ik dacht eerst 5, maar het is 4 weken. Vroeger was het 6. Ja. Nu is nog maar 4 weken. Ja, vroeger was het nog beter. Vroeger was het dik. Vroeger was het dik. Ik had een foto. Ik kreeg een foto toegestuurd. Van Kwaku, hoe wij Kwaku kennen. Ja. Weet je, het is niet het festival Kwaku. Uh-huh. Hoe wij Kwaku kennen. Ja. Zo het voetbalveld, toch? Uh-huh. En dan eromheen. Echt druk gewoon. Echt zoveel mensen bij elkaar. Maar dat was gewoon die Kwaku. Dat was die gouden oude tijd. Nu wordt er van alles gedaan. Is gewoon, nu is het een verdienmodel. Ja, verdienmodel. Festival. Maar kijk, je vraagt toch niet hoe mijn weekend was. Dus ik gooi hem zelf erin. Ik wil even rustig wachten. Ja. Hij kijkt me gewoon aan. Ja. Hij zegt gewoon niks. Gewoon naar de comments. Ja. Nee, hoe was je weekend? Nee. Hoe was jouw weekend, Remy? Ja, nee. Dankjewel dat je het vraagt, Marino. Ja. Mijn weekend, even kijken. Ik heb niet heel veel interessants gedaan, moet ik eerlijk zeggen. Vooral met mijn... Het gezinnetje het een en ander gedaan. Yeah. Maar waar ik niet voorbij aan kan gaan, is de Gay Pride. Oh ja. Wat vind je daarvan? Was je in de stad? Luister, Dean moest even een schoen halen voordat we weggingen. Zei, papa, ik wil nog die Nike Air Force hebben. Yeah. Is goed, jongen. We rijden naar de stad. Maar Marino, over waar je keek? Over de blote mannen en zo. Nee. Ja, nee, overal waar je keek was iets te zien. Nou, kijk je naar links, zie je daar de vlag. Kijk je naar rechts, kussen de mannen. Yeah. Kijk naar links, kussen de vrouwen. Yeah. Alles was een beetje in de hoek van de gay en de queer. En de... Yeah. Geen problemen erbij hoor, geen problemen. Maar het was, het overviel me een beetje. Ik dacht, het was oh ja. Weet je? Nee, man, ik heb een hekel aan... Worden we van YouTube afgegooid? Ja, YouTube geblokt, alles. Ja, jongen. Ja. Nee, ik... maar in principe, ik moet wel eerlijk zeggen, ik heb er zelf niet echt iets mee. Uh-huh. Die gayperheid. Ja. Ik heb er nooit iets gevonden. Je was nu op tv aan het kijken de hele dag. Nee, man. Al die bootjes langs komen. Al die bootjes en zo, nee, man. Ik weet het. Ik vond het, eerlijk gezegd vond het maar niks. Maar wat vind je van die hype? Die hype vind ik ook niks. Ja. Kijk, weet je wat het is? Kijk, in onze familie heb je eigenlijk vrijwel alles. Je hebt lesbiennes, homo's. Of nou, niet vrijwel alles. Je hebt lesbiennes en homo's. Want ik ken geen neef of nichten die bi en al dat soort andere dingen zijn. Maar kijk, tegenwoordig... Non-binary. Ja. Dat is helemaal niks, hè. Gewoon een plant. Ja, dat heb je ook nu, toch? Ja. Nee, maar kijk, weet je wat het is? Als je... Het is bijna normaal als je homofiel bent, weet je? Uh-huh. Je valt op mannen. Ja. Dat is normaal. Je valt op... Als een vrouw die op vrouw valt, is ook normaal. Ja. Je hebt nu ook bi. Ja. Is ook normaal. Het is eigenlijk vrijwel normaal. Ja. Alleen wanneer het een beetje niet normaal wordt, is als het een beetje dat extreme weer wordt. Kinderen ermee bemoeien, kinderen, weet je, dit en dat, man en man moet kunnen, vrouw en vrouw moet kunnen. Dat er een kind van 3 wordt er gezegd van, wat wil jij zijn? Wil jij jongetje zijn of wil jij meisje zijn? Ja. Dat gaat mij een beetje te ver. Ja, maar dat vind ik ook. Of laat me het anders zeggen, ik ben er nog niet aan toe. ja, ik ben er nog niet aan toe. Nee, want ik kijk, wat weet je, want
het is heel normaal als bijvoorbeeld als ik heb met collega's gehad die homofiel zijn. Je hebt met ze gehad. Ja. Niet met ze gehad, maar nee, maar met ze gewerkt en alles. Ja, ja. Het is heel normaal. Ja. Mensen kijken niet raar op. Nee. Je gaat alleen raar op kijken als bijvoorbeeld hier in de sportschool. Ja, iemand gaat echt heel netjes. Oh ja, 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 als hij anders aankleden, overdreven. Ja. Ja. En dan ga je dat hoeft voor mij niet. Nee, dat hoeft voor mij niet. Je hoeft niet helemaal flamboyant hier binnen te komen en aandacht te trekken op die manier. Ja, of juist laten zien, hey, ik ben homo en iedereen moet het zien. Ja, ja, dat hoeft niet. Dat hoeft niet. Als je het bent, ben je het prima. Want ik ga ook niet overdreven hetero laten zien. Ja, ja. Weet je, dat hoeft ook niet. Dus ik hoef niet te slingeren met mijn dingetje om te laten zien. Of heel masculin te doen, weet je. Dat hoeft niet. Ja. Wat vind jij ervan... dat wilde ik je altijd al vragen. Wat? Stel, een van jouw kinderen komt thuis. Ja. En die zegt, paps, ik ben van naar de andere kant gekropen. Ja, ja. Wat zou je ervan vinden? Nee, kijk, sowieso... Je hebt voor je, zeg maar, voor je kinderen heb je sowieso een soort van ideaalbeeld. Ja. Weet je, dus het liefst wil ik, mijn zoontje, je vrouw. Je hebt al iets in je hoofd. In je hoofd. Je hebt het al uitgepland in je hoofd. Ja, je ziet het al helemaal voor je. Je ziet kleinkinderen en weet ik wat dan. Maar als het zou gebeuren, ik zou het niet erg vinden. Ja. Ja, ik ook. Ja. Exact hetzelfde. Ja. Het enige waarvan ik zou denken van, shit. Ja. De wereld is nog niet aan toe. Kijk, en dat heb ik bij. De wereld is er nog niet aan toe. Ja. Want weet je, het is... hoe ik het zie bij bijvoorbeeld... van als je gewoon hetero was en alles normaal en zo. Ja, normaal. Want anders krijg je weer van, dat is ook normaal. Maar dan zou je... dan plan je het al met kleinkinderen en weet ik wat allemaal. Ja. Maar nu plan ik het dan ook in mijn hoofd. Oh, hij is... gay bijvoorbeeld, dan denk ik ook meteen van, oh, hoe is die planning dan? En hij is ook hij is ook nog donker. Juist, gay, dan wordt hij in elkaar geslagen, al gediscrimineerd omdat hij al zwart is. Yeah. Dat ook nog eens dubbel op omdat hij gay is. Yeah. Bepaalde landen moet je uitkijken, ik veel wat allemaal. Dus al dat soort dingen zie ik in mijn hoofd denken, oh shit, de wereld is nog niet aan toe. Yeah. Want we zeggen het wel van... heel open hier en open. Hey, wanneer je gaat solliciteren ergens en ze horen van je bent gay, hey, je past niet in het team. Je komt ergens, word je uitgelachen. Je wordt in elkaar geslagen. De wereld is nog niet aan toe. Ja, ja. Is nog niet aan toe. Nou, en laat staan die LHBTQT. Hey, Marinho. LHBTQ. Je hebt ook nog een A. Je hebt ook nog een A erbij. Wat is A? Aseksueel. Ik hoorde het laatst op de radio. Er zijn altijd maar mensen die gewoon... ze vinden seks wel fijn, maar ze willen niet per se een man of een vrouw. Ik kan me niet vragen hoe het zit. Ik ben niet een specialist. Ik wil jou vragen. Je gaat mij vragen. Ja, hoe zit het dan, Remy? Wat is dat dan? Ik ben niet een specialist. Ik hoorde op de radio, ik kon het niet helemaal goed volgen en zo. Ja. Ik dacht bij mezelf, ik zat toevallig toen ik terugreed met Dean. Ja. Zat dan aan te luisteren, ik dacht zo, ja. Ja. Dus, yep. De weet is, het lijkt wel alsof die alfabet nog niet klaar is. Hij is nog lang niet klaar. Ja, ja. Want straks is er weer iemand die denkt van, hey, ik heb iets. Wat, weet je, dan komt er weer een letter erbij. Je ziet wel heel veel. Die discussie loopt wel heel hoog op nu, hè? Over die transseksuelen, toch? In de sport. Marinho, wat vind jij ervan? Het laatste van deze. Vandaag moeten we door met de comment. Ja, maar je gaat niet door. Ja, wat nee. Laat mij praten. Ik praat. Ik. Het is niet eerlijk. Nee. Het is niet eerlijk. Nee. Kijk, weet eens. Soms zie ik wel berichten langskomen van die feministen. Die zeggen, nee, we moeten treat it as equal. We moeten gelijk behandeld worden. Ja. Maar het is niet gelijk. Is niet gelijk. Je kan het niet vergelijken met elkaar. Ik zag een MMA fight. Ja. Zag ik. Dus je krijgt het op je telefoon. Je zit even te kijken. Dus... de ene, ze hebben allebei vrouwelijk gekleed. Niet vrouwelijk gekleed. Ze zien er allebei vrouwelijk uit. Ja. En de ene slaat de ander die hele octagon door.
Die wint. Ja. Dus die commentator komt erbij en zegt... Oh, tell me about the fight. Yeah, I like the fight. Do you like this? Zware stem, do you like this? Nou, toen dacht ik bij mezelf, ja, zie je, dit is precies wat we bedoelen. Yeah. Het is niet gelijk. Yeah. Als je gaat... Stel je voor, je bent als man. Je bent de snelste man ter wereld. En je zou de 10 snelste mannen ter wereld zou je pakken. Yeah. Je legt ze tegenover de 10 snelste vrouwen. Yeah. De langzaamste man van die 10. 10. Is nog sneller dan die snelste vrouw. Yeah. Het is oneerlijk. Weet je wat ik ook vervelend vind? Mm. Vrouwen werken keihard, hè, om er bovenop te komen. Want zij zijn ook een minderheid. Yeah. Mannen zijn meerderheid. Yeah, yeah. Vrouwen zijn minderheid. Yeah. Ze werken keihard om ergens bovenop te komen. Yeah. Nu komt de man. Yeah. Die laat zijn ding weghalen. Zet een paar memmen erop. Kleedt zich als vrouw. En gaat in de vrouwenwereld alsnog winnen van de vrouwen. Wow, ja. Dus die misverkiezing. Ja, joh, gaat gewoon een man. Joh, enthousiast. Nee. Omdat die discussie actueel is. Ja, die vindt, ja, hij is actueel. Ik denk bij mezelf van, waar gaat de wereld toe? En ik vind het zo jammer dat al die vrouwen met hun goede bedoelingen, die feministen, met hun goede bedoelingen, willen maar roepen van, nee, we zijn gelijk. Ja. We zijn gelijk. Kijk, weet eens, ik zeg maar wat, een leeuw en een tijger, ja, het zijn allebei familie, maar ze zijn niet gelijk. Ze zijn niet gelijk. Je kan niet met elkaar vergelijken. Kan niet. Nee. De ene is veel sterker dan de ander. Ja, maar daarom die discussie. Toevallig zag ik een filmpje van Serena Williams. Die zei, Andy Murray had er een keer gevraagd van, om tegen de tennis en zo. Ja, zij zei gewoon waar het op sloeg. Ze zei, luister dan, ik ben een vrouw, hij is een man. Ja. En ze zegt letterlijk, jullie denken dat mannentennis en vrouwentennis hetzelfde is. Ze slaan allebei die bal aan de overkant. Ja. Ze zegt, het is totaal niet hetzelfde. Ja. Ze zegt, als ik tegen Andy Murray zou gaan, Andy Murray is een man, ik zou elke set zou ik verliezen. Ja. Ik zeg, binnen een kwartiertje was de wedstrijd afgelopen. Want zijn service gaat 200 kilometer plus gaat over die net heen. Ja. Die van haar houdt misschien een 160, 170. Ja. En daar is het grote verschil al. En ze zegt ook van, ja, hij kan rennen op allemaal ballen. Ja. Ik red zijn ballen niet. Ja. Weet je, dus ze zegt, het is alle twee tennis, maar het is totaal niet hetzelfde. Ja. En dat gebeurt er. We zijn alle twee mensen, man en vrouw. En we moeten elkaar zoveel mogelijk als equal behandelen. Okay. En respect voor elkaar hebben. Ja. Maar we zijn gewoon niet hetzelfde. Zeker fysiek niet. Ja. Hey, wil jij de hele aflevering bekijken? Check hem dan op warriorcode.com. Warrior Code is powered by XXL Nutrition. Go beyond your limits.